Op een aantal plaatsen in de regio kon dit jaar ook al op maandag en dinsdag de stem uitgebracht worden. Van die mogelijkheid werd dankbaar gebruik gemaakt, volgens deze voorzitter van een Tiel stembureau. Ik ben heel erg tevreden over de opkomst van vandaag. We zitten nu op bijna 400 stemmers en het is mooi verdeeld over de dag. En ja, eigenlijk alleen maar leuke, enthousiaste reacties gehad van mensen. Wat gebeurt er eigenlijk nadat je je stem hebt uitgebracht? In een bepaalde ruimte komen de stembussen. Dan wordt de stembus wordt leeggemaakt, de biljetten worden uitgevouwen en dan begint het telproces. En dan is er een groot team aanwezig voor het tellen van de stemmen. Er wordt heel zorgvuldig geteld en er worden ook allerlei controles gedaan. Dus de biljetten worden uitgevouwen, worden goed beoordeeld van op wie er gestemd is. Dat wordt opgelezen en vervolgens controleert een tweede persoon of het juist is wat er opgelezen wordt, wat op het formulier staat. Vervolgens wordt er nog een extra check gedaan van met de invoer van, er wordt iemand kijkt over de schouder heen mee, van wordt het juiste kandidaat, wordt dat ingevoerd. Fraude is nagenoeg onmogelijk, ja. Wat is er dit jaar anders dan vorig jaar voor de stemmers? Toen kregen ze een potloodje, mochten ze mee naar huis nemen. Nu liggen weer de rode potloden in de stemhokjes. Mensen kunnen als ze dat willen ook nog met een apart potloodje stemmen. Maar als de mensen nu gestemd hebben en het biljet in de bus gedaan hebben, krijgen ze een rolletje pepermunt van de gemeente Tiel mee. Als dank voor het komen stemmen.